Als op tweede Pinksterdag de terrassen en restaurants weer open mogen, zijn ze daar bij Hotel Asteria en Venray helemaal klaar voor. Misschien kun je het zien hier achter de schermpjes bij de receptie. Wat looplijnen binnen de zaak gemaakt. Desinfectie bij de ingang. Ontbijtpakketjes voor de gasten. Voor de rest mogen de gasten wel gewoon 's avonds beneden eten. Maar de bezetting is wel een stuk minder, of niet? Die is aanzienlijk minder geworden en ja, bijna minimaal. We zien nu wel een kleine toeloop weer met toeristen die ook weer van harte welkom zijn. Maar het is niet zoals het zou zijn. Ja, normaal gesproken loop je ook strak in pak rond, dus het is allemaal iets anders. Ja, dat klopt. Dit is een beetje een vrije tijdstenu. We doen natuurlijk nou ook veel andere dingetjes. We hebben de gangen geschilderd, we houden zelf de tuin helemaal bij. Veel poetswerkzaamheden, andere schoonmaakwerkzaamheden. Dus ja, dan is dit wat makkelijker als een blouse met een stropdas. Ook bij Pannenkoekenhuis de Bertstal kunnen ze niet wachten tot het 1 juni is. Nou, dat is een goedemorgen. Pannenkoek in de hand, in ieder geval afhalen. Ik zie hier vak op de grond. Nu is het afhalen, maar het wordt straks, ja, mag je weer open. Gelukkig, we mogen weer open. Ik heb het nu nog inderdaad ingericht voor het afhalen dit weekend. Vrijdag, zaterdag, zondag kan dat nog. En dan maandag gaan we er weer tegenaan. Dan gaan we het zondagavond opnieuw inrichten. En dan is het weer als van ouds, wat de tafels betreft. Alleen de stoelen, dat zijn er maar 30. Plaats zat. Ik kan het hier royaal opzetten. Mensen kunnen royaal afstand tot elkaar houden. En we zullen ook zorgen dat de mensen zich de handen ook goed kunnen desinfecteren. Zodat dat ook allemaal netjes geregeld is. Is het spannend? Ja, ik vind het ook spannend. Het lijkt net alsof je weer voor je eerste dag gaat beginnen. Je eerste keer weer die sleutel omdraait. Hoe zal het gaan? Het is een andere werkwijze. Je moet heel alert zijn op alles hygiëne, alles goed schoonmaken. Alles in andere verpakkingen serveren voor de gasten. Denk aan stroop, poedersuiker, suiker. Dus het is ja, een andere werkwijze en dat vind ik spannend. Ja. Nou Jacco, het is leeg hier, maar wel coronaproof. Hè? Wat is er veranderd hier in de brasserie? Ja, we mogen dadelijk maar 30 gasten van buitenaf, zoals dat heet, hier binnen serveren. 2 personen per tafel. Dus we hebben hier 15 tafeltjes staan voor 2 personen. Hier staan dan wel 4 stoelen. Maar, dus dat wil zeggen dat de tafeltjes op 1,5 meter ook wat verder van elkaar staan. En dat wil zeggen dat we ook tafeltjes hebben waar dus geen stoelen hebben. Dus dat we toch de afstand van elkaar houden. Maar hoe gaat het straks in zijn werk? Want er wordt wel aan tafel geserveerd, begreep ik. Ja, dit is zo dat iedereen die hier binnen wil eten van tevoren moet reserveren. We moeten de naam, telefoonnummer hebben. Dan zullen wij een soort van gezondheidscheck moeten doen. Als dat gebeurd is, dat is een paar vraagjes. Heeft u corona gehad? Heeft u last van verkoudheid? Als u op alle vragen nee beantwoordt, dan bent u welkom. Die regels hebben wij niet verzonnen, maar die komen van hogerhand. En ja, dan kunnen de gasten hier dus eten. Je zegt net 30 personen. Is dat exclusief voor hotelgasten of hoe werkt dat? Ja, dat is exclusief voor de hotelgasten. De hotelgasten laten we in een ander gedeelte eten. Die staan buiten de 30 gasten en ook buiten het personeel. Eerst was het nog 30 personen inclusief het personeel. Gelukkig hebben ze die regel ook losgelaten. Nou, we gaan de stoelen verdelen over de hele zaak. Dus de afstand tussen de tafels waar de gasten kunnen zitten, die is heel royaal, omdat ik zoveel plaats heb. De huishoudens mogen gewoon bij elkaar aan tafel. Als mensen echt met z'n vieren apart willen eten, dan zullen de 2 tafels tegen elkaar aan, zoals je deze hier zo ziet staan. En kunnen ze tegenover elkaar gaan zitten om te eten. En dan, ja, de rest moet echt allemaal op 1,5 meter. Maar het personeel mag wel bij tafel komen? Ja, ik ga aan de gasten vragen naar hun gezondheidstoestand. En als ik dat gecheckt heb, mag het personeel ook aan de tafel de drankjes serveren en de gerechten inzetten. De New Yorkzaal, ik zie hier een vergaderopstelling staan. Vergaderen kan weer? Ja, vergaderen kan weer, mag ook weer vanaf 1 juni. Ook met dezelfde regels. Maximaal 30 personen nog in de maand juni. Maar we hebben hier een opstelling klaargezet met 16 personen in een U-vorm. Dit is een zaal van ruim 200 vierkante meter, dus je hebt zeker ruimte nodig. Dus dat wordt ook nog erg creatief zijn en nadenken wat kan er wel. Want ook in de vergaderzalen is de 1,5 meter regel van toepassing. Op het terras gelden weer iets andere regels dan binnen. Hè? Hoe ziet het terras eruit vanaf maandag?
Nou, het terras, daar mogen we zoveel gasten ontvangen als dat er plek voor is. Ook alleen de huishoudens aan één tafel en anderen allemaal op 1,5 meter tafel. Dus daar kan ik echt helemaal mijn ding doen, want daar hebben we lekkere plek. Het wordt mooi weer, wordt er voorspeld. Dus daar kun ik lekker veel gasten ontvangen. En ook de kleine kinderen, gezinnen met kleine kinderen die dan lekker buiten kunnen ravotten, zijn dan meer als welkom. Dus dat geeft meer lucht, dat voelt heel goed. Ja, vanaf maandag kun je weer doen wat je graag doet. Ja, en daar geeft buiten het beste gevoel bij. Omdat ik daar het gevoel heb dat daar toch wat meer ruimte is. En dat gasten wat meer bij elkaar kunnen zitten. Dat er meer gasten kunnen zitten. En dat voelt goed. Ja, binnen werkt alleen op reservering. Is dat buiten ook nodig? Of? Is niet nodig buiten, maar we gaan wel aan de gasten ook daar vragen of ze klachten hebben. Zodat de bediening ook gewoon aan tafel kan komen. Nou ja, ik kom hier achter jou. Dat waren parkeerplaatsen, is nou terras geworden. Het is uitgebreid. Ja, hier was onze fietsparkeerplaats. Die hebben wij een stukje verplaatst. Toch om ook de 1,5 meter op het terras te garanderen en voldoende zitplaats te hebben voor hopelijk alle gasten die weer naar buiten willen en weer lekker op het terras willen zitten. Hebben wij gekozen om wat uitbreiding te pakken. Binnen is de beperking maximaal 30 gasten. Dat is buiten niet van toepassing. Buiten is het in principe onbeperkt, mits je 1,5 meter en maximaal 2 personen aan een tafel, ongeacht het aantal tafeltjes wat je neerzet. Hoeveel mensen kunnen jullie daar kwijt? Wij hebben dadelijk hier buiten 34 tafels staan. En maandag 12 uur. Gaat de vlag heel erg gewoon uit en maken er een mooi feestje van. En het weer wordt goed, dus ik verwacht dat er, zoals we de laatste dagen al gezien hebben, veel fietsers op de weg. En ik hoop dat ze hier lekker op het terras komen zitten of bij een van onze collega's in het Venraaise. Want wij snakken weer naar gasten en om lekker weer aan de gang te kunnen.